Goeiedag mijn mensen. Dit was het programma Jaso, de fractie. En Milek Jongwan Fupara, ook de mi de aanwezig in het programma. Mijn naam is Franklin Fishnudat. Ik ben lid van VHP en Para. En dit was het zo abra ontwikkelen voor VHP. En vast van VHP het jaar in Para den afgelopen zeg maar 5 jaar. Enthousiasme zou ontstaan. Maar natuurlijk, minder dan mij, want in de studio. Lek fa usabi, we kaliber rape in het parlement. We mannen sa de manomang, we man sa de altijd goed onderbouwd. Aman ja, durf. En dan maak ik lek fa de sande. De man tak in bakratongen, de man tak neemt geen blad voor de mond. En amanatina giuno, een voorbeeldfiguur. En aman schrijf al introduceren en schrijven. Dus na amanati moet je programma de fractie. Franklin, bedankt. En ik ben Jogi, van Thomas Sabmina Kondre. En we gaan inderdaad samen met Franklin vandaag het een en ander aan de orde stellen. Dat betrekking heeft op de situatie in het land. Dat betrekking heeft op de politieke voering in het land. Maar dat ook betrekking heeft op Saramaka. Maar zeker ook in belangstelling is in Para. En interessant is voor de kijkers van Para zelf. Franklin, je kan doorgaan. Ja, in principe we doen dat landelijk. We focussen in het op district. Maar per slot van rekening om zou we doen akondre. Zou kan doen akondre. Wat is er allemaal in de afgelopen periode beloofd en niet gerealiseerd? Wat betekent de VHP daarvoor? Wat gaat de VHP daarvoor doen? Dus in perspectief dat hij in het programma tide. Natuurlijk we lukken in district in zo. Maar a focus zou landelijk, want het moet voor iedereen goed gaan. Wel, ik zou zeggen, VHP en Para is nu een betekenis. We hebben voor het eerst hebben we 3 kandidaten, DNA-kandidaten in Para, namens de VHP. En ik moet zeggen, we gaan bij de mensen aan huis, we zien enthousiasme naar desma, en desma one VHP. We zijn alleen maar aan het groeien in Para. Wat betreft VHP. Dat is mijn actievoeren, dat is mijn angrivoeren en dat is mijn luku uit naar onze komst. Helaas, de situatie in Akondre met betrekking tot COVID, niet laten toe dat we echt huis aan huis naar de mamoren, maar dan nog zijn er modellen hoe de mensen ons bereiken en wij in contact blijven met de mensen. En daarover gaan we vandaag praten. En lek van betakikba ook toe algemene ontwikkeling in Akondre. En Franklin, laat mij beginnen aan te geven dat we in het parlement recent enkele wetten hebben goedgekeurd. Althans, de coalitie heeft dat goedgekeurd. Ja. Toch? En het gaat om de valutawet bijvoorbeeld, waar je een ander concept indient en een heel andere wet eruit haalt. Dat is een grote vorm van misleiding, welke de coalitie heeft, waaraan de coalitie heeft meegedaan in het parlement, samen met de regering, inclusief de voorzitter van het parlement. We krijgen de wet op de uitzonderingstoestand, waarvan wij als oppositie hebben gevonden van luisteren en nog steeds vinden dat die wet niet nodig is. En dat de regering door het treffen van beleidsmaatregelen, de virus die is heerst, de coronavirus die er is, dat tot beheersbare proporties kan brengen en heeft gebracht, laten we dat heel eerlijk toegeven, dat we blij zijn met de maatregelen die in een heel vroeg stadium zijn getroffen door de regering en door andere autoriteiten die belast zijn geweest door de regering en nog steeds zijn om deze zaak in de gaten te houden. En we moeten daarvoor de mensen die die organisatie in handen hebben gehad, toch een pluimpje geven, zonder meer. Helemaal. En het aantal is gebleven op 10. Het moet minder worden, mensen moeten genezen, mensen moeten naar huis gaan. En wij moeten geen besmetting meer krijgen. Maar daarvoor heb je, vinden wij, geen uitzonderingstoestand nodig. De regering moet beleidsmaatregelen loslaten. Een van de dingen die de regering moet doen is bijvoorbeeld de controle en de patrouille intensiveren op de grenzen. Albina en West-Suriname bijvoorbeeld. Dan bescherm je de mensen genoegzaam, vind ik. De regering moet ervoor zorgen dat er genoeg middelen zijn om eventueel opvang, quarantaine te kunnen garanderen aan mensen, genezing te kunnen garanderen aan mensen.
dat die maatregelen nodig zijn. De regering moet geld vrijmaken en er is geen begroting goedgekeurd. Dus de regering zou met een suppleteure begroting dat kunnen doen dan met een uitzonderingswet. En ik hoop dat de regering ter goeder trouw is. Wij hebben niet altijd gemerkt dat deze regering haar woord houdt en ter goeder trouw is. We hebben gezien, we praten over ontwikkeling, we praten over para, we praten over enthousiasme. En waarom zijn de mensen enthousiast? De mensen zijn enthousiast omdat de mensen vertrouwen hebben in de VHP. De mensen zijn enthousiast omdat de mensen gezien hebben dat de VHP altijd, wanneer de VHP in de regering is geweest, de VHP een grote bijdrage heeft geleverd aan de ontwikkeling van Suriname. 10 jaar lang, Franklin, zit de NDP in de regering. Wat heeft de NDP voor para gedaan? Wat heeft de NDP voor de bevolking gedaan? En ik wil je vragen om in te gaan op deze vraag zo direct, maar laat me even afronden. En we zien die ontwikkeling. We zien die ontwikkeling die gebracht is na 2000. In 2000 heeft het volk van Suriname president Weidenbos weggejaagd. Er zijn verkiezingen gekomen. De situatie in het land was slecht en nogmaals slecht. En 10 jaar hard werken, nieuw front, heeft geresulteerd in een stabiele wisselkoers. Heeft geresulteerd in een grote kasreserve. Heeft geresulteerd in mogelijkheden voor mensen om te kunnen ondernemen, toerisme en para. Wat heeft 10 jaar NDP-regering gebracht voor para, Franklin? Nou, laat ik er dit van zeggen. We hebben op een gegeven moment, en zeker de afgelopen 5 jaar, hebben we 100% aan de NDP gegeven. Toch? Aan de NDP gegeven. Omdat we de vertrouwen hadden, of we dachten van, hé, de man of Douan Boezan. Op een gegeven moment dus dan Paragida, maar alle 3 zetel. We hebben 3 parlementariërs daar zo. Wat is de toegevoegde waarde geweest van die 3 mannen, of die 2 heren en die 1 dame, in para? Wat hebben ze daar gerealiseerd? Mina man karwansan. Terwijl ook de man volle vertrouwen. Alasan ook de man. Even lukken te de fadi. Zij hebben in para drapen. We praten nog steeds over hoe dat op grote schaal daar weggaat. Sana controle. Sadenen tapu. Pea udo ego. Uit para. Zandafgravingen die daar gedaan worden. Pe asanti ego. Sana controle nen tapu. Ini wama ediki pe awani. Toch? Sma ekis drape vergunning. Voor doen roken omdat de man de politiek geleerd na zittende partij. Toch? Maar san para kis dat terugbaka. Terwijl para chapotentie. Even luku. Een cassave is gemaakt, het staat daar zo. Per ontwikkeling vinden. Terwijl even luku trappen in parasrefi aksabatil sa u kan doen. Nanga sa u kan doen nanga cassave srefi. A één product sa u kan make nanga cassave. Volgens mij ongeveer importeert hij de frietjes. Zoveel is er te doen met cassave. En zoals jullie het gemerkt hebben, met tak morosran aan tongen, omdat we bereik allemaal. Toch? Ook to apparan, maar behalve apparan, atradil van kondre. We bereik schrijf apchimang. Dus daarom met taal gebruikt hij na merensdeels aan tongen. Kijken we naar ananas. Ik heb met mensen daar gesproken. Dames in de dorp in het zuiden drapen. De Safmi drapen. De man is zo enthousiast. De man is ondernemersrefie voor geprana ananas. Maar de man is nou, ik begeleiden en een stimulans voor de regering. Terwijl de sanati na sansa VHP de in staat voor doen. Omdat ik voor sabi. VHP tranga wat betreft het agrarisch gedeelte. De man is stimuleert, de man is begeleid en de man neemt het product af. Toch? Maar dat is in de afgelopen 5 jaar tot 10 jaar is dat niet gebeurd in para. Dus Franklin, je zegt aan de kijkers en luisteraars dat para bijzonder teleurgesteld is in 10 jaar regering Bouterse. Je zegt dat de regering van meneer Bouterse de agrarische sector in para in de steek heeft gelaten. Totally. Je zegt dat de regering Bouterse 10 jaar lang in para heeft gewerkt naar een totale chaos in de houtsector, een totale chaos in de mijnbouwsector, zandafgraving. En om even terug te komen op dat ding van hout. Meerdere keren hebben we dat zaakje aangekaart in het parlement om de export van rondhout aan banden te leggen. Wanneer we in para 10 houtzagerijen zouden kunnen opzetten, was er werkgelegenheid in para.
was er toegevoegde waarde, want daarover praat je. Of aan die rondhout en je zou gezaagd hout kunnen leveren. Maar je zou verder kunnen gaan in verwerking, in meubels. Je zou jongeren die geen werk hebben in Para bijvoorbeeld kunnen trainen om meubelmakers te worden. Kunnen trainen om betere dingen te gaan doen. Zodat je inderdaad meer rendement zou krijgen uit Para. Meer ondernemerschap zou krijgen in Para. Maar ook die ananascultuur. Maar dit is niet alleen het geval in Para, Franklin. Landelijk heeft de regering haast alles verwaarloosd waarmee de samenleving kon leven, waarmee de samenleving een living kon opbouwen, toch? Waarmee de staatskas kon verdienen, waarmee wij inderdaad een beter Suriname zouden worden. En met betrekking tot de teleurstelling van die samenleving, dat zien wij ook in Saramaka. In de afgelopen 10 jaar heeft deze regering die aanzet van meneer Bouterse niet eens 1 meter, en om Arki Boensa metaki, niet eens 1 meter weg geasfalteerd in die 10 jaar. Want toen president haar watra, buis, watra schreef meneer Fadon. Wat wij toen hebben gerealiseerd, dat is de basis. Toch? No 1 meter stroom no pot no 1 pressie in Saramaka. En als dat zo is, met de MAF NDP, sorry, pedema potastroom. Waarmee ze wel bezig zijn is, huis aan huis, aardappelen en uien te verkopen. Het is een hele business geworden. Onder de noemer van we helpen arme mensen, zijn deze mensen bezig flink geld te maken. Alle pakket sa de mij serie, dan mij wek maar chawan 3 doni. Dat alle pakket. Dus if dusun pakket serie berekenen om mijn money akong. En terwijl we in het parlement vragen stellen van hoe heb je die producten gekocht? Wie heeft voor je gekocht? Met welke middelen heb je ze gekocht? De antwoord Nico. Wanneer wij in de regering hebben gezeten vanaf 2000 tot 2010, ik praat over Saramaka, hebben we ontwikkeling gebracht. En ik ga je heel snel enkele van die dingen noemen. Na propaganda tijd, ik mag ook een beetje propaganda maken. Mag wel. Toch? Absoluut. Laten we nemen Resort Yarikaba. Daar heb ik geïnitieerd een verkavelingsproject. 208 mensen hebben kavel gehad. Nanga faya, nanga watra, nanga passie. Ik kan go bouwen, maar ik bouw banono de. Laat men mij aangeven welke regering dat ooit heeft gedaan daar. Toch? We hebben met takade man telefoonvergadering schors in het parlement. Adjodé was vicepresident, meneer Sarju was voorzitter. Tak go karaboy, tak sana probleem. Met tak die Milo school moet daar komen zo war. En die Milo school is gekomen op de Bisahaiweg. Toch? Een mooi gebouw waar al de kinderen van de buurt vandaag naar school kunnen gaan. We hebben een kantorencomplex opgezet op Chandishoweg. Pe asamene wan swampu, no te sakadape, CB IT lantikantoren de wanpresi. Je doet allerlei tori. Brandweer is daar, politie is daar, LVV is daar, CBB is daar, OW is daar, sociale zaken. Dat is ontwikkeling. Dat moet je voor die mensen doen. Dat hebben die mensen nodig. En dat ik de man te kwam bus man ten naar leiding afvoer uittreksel 5 golu en de hele dag te verliezen en dan 20 gulden uit te geven. Dat is geen ontwikkeling. Aan de andere kant hebben we licht aangelegd, 30, 40 kilometers, water aangelegd, tegen Hekrik West-Mekari bijvoorbeeld. Milo School Vrijburg hebben we gebouwd. Toch? En zo kan Karko, Passimeki. En terug te komen op die ontwikkeling van Para, waar mensen geld konden lenen, was die Agrarisch Kredietfonds. Die wij als Nieuwfrontregering in 2007 in het leven hebben geroepen. Waar mensen tegen 6,75% geld konden gaan lenen. Ook de mensen van Para, ook de mensen van Saramaka. Alla de man, saben duam chin landbouw, om chin jepi, de man kan tekwa money dat voor jouw ontwikkeling kon, om die armoede te bestrijden. Abo moro betere libi. Deze regering, de man klaar a harmonie van agrarisch kredietfonds en alla lisi masrabouw is beloof dat we gaan het weer zetten, we gaan het weer next no poti. Next no pot is dus de man die zie na pedema faswan presi na broko. Pedema faswan presi na saka isaka. En dat hebben ze met het land gedaan. Toch? En look om mijn money, als ik heel even mag vragen. Ja. Kijk, toen meneer Venetiaan naar huis ging. Look aan monetaire reserve van de centrale bank. Ja. Bijna $800 miljoen. Ja. Per aan money dat dit aan de dag. Money verdampt. Look als staatsschuld zou abitide naar bijna 25 miljard SRD. Dan mineteri ete de money zou verdienen na een bauxiet toen boutas dong. De money zou kiezen voor olie, voor staatsolie. Ja. De money zou kiezen voor go-to. Toch? Na miljarden verdienen kondre vanaf 2010 tot het idee. Maar aan money nee sorry. Treinproject zou komen. Cijfer. Boeken zouden gekocht worden. Die liggen ergens te rotten. Toch? Balas Nedam, toestanden in het land.
Er is geld over, koop een gebouw in Frankrijk waar nooit de ambassade heeft kunnen functioneren. We weten niet eens wat de status van het gebouw is. En dan, ondanks al deze dingen, leningen op leningen, leningen op leningen. Oppenheimer, laatste lening. Regering normaal paya lening. Ze hebben als boete de lening die was genomen tegen 9, zoveel procent. Die lening opgetrokken naar een rente van 12, zoveel procent. 3% meer. U en ik gaan betalen. Ja. En alsof het niet genoeg is, Franklin, dat alasrana mang sadenono en de kinderen die moeten komen naar ons, hebben al een schuld op hun hoofd van 40, 45. Dit is beleid. En ik begrijp dus waarom je zegt, para is heel ontevreden. Helemaal. Even van de man kiest den 3 zetel, na precies zei dat je de man belooft nu aan Los Angeles. Het treinproject, de man belooft nu aan zo'n enthousiasme te komen. Een cassave-fabriek. Waar staan die dingen? Waar zijn die dingen? Dat heeft gemaakt dat die mensen 3 zetels daar hebben gehad. En zou ik dat terug? Zijn een rendement van, lek van dat je me even baka. Die president Disbeko aan de macht, samen met Taki, we gaan Suriname tot een voedselschuur maken. Toch? Ubo agrarische gedeelte wordt zodanig uitgestrekt en unubo zorgen dat het Caribisch gebied kies voedsel, groente. Ubo doet landbouw, zodanig landbouw. Waar is dat gebeurd? Kar one presigimi, pedeman doet dat niet. Pedeman stimuleert op historie. Wanneer deze regering niet in staat is geweest om niet eens een cassave-fabriek te draaien in Para, waartoe is deze regering nog meer in staat? Dus dan op historie dat hij duidelijk genoeg ook toe even in het verleden de man importeer zogenaamde de man importeer heel wat vee. De man had dus aan intibiti drapen in Baboehol. Waar zijn die dingen gegaan, meneer? Dus niet alleen water verdampt, maar tijdens de regering Bouter zo'n los aan verdampt. Ammonie van volk verdampt. Toch? Je ziet die staatsschuld. Het geld bij de banken is verdampt, kasreserve verdampt. Toch? Uno inkomsten verdampt, uno ontwikkeling verdampt. Had je in plaats van die runder te importeren, moederdieren geïmporteerd in 2011, in 2012, want toen was het argument dat we unano voor kou in a kondre en de mij strachtte de moederdieren, waardoor de populatie nog maar nemen toe. Dus dan je bij importeer en money bende. Je bij importeer maar 5.000 drachtige kwaliteitsbeesten uit Brazilië of elders. En je had die dingen ingezet bij boeren 5, 10, 5. Had je in die 10 jaren een ontwikkeling gehad van 8 of 9 keren werp per beest. Had je 40, 50.000 koeien vandaag. Had je kwaliteit ingebracht. Had je ondernemerschap ingebracht. Had je armoede bestreden. Omdat alle farmers hebben ook eens 5 kou. Maar op die kan de man 30, 40 kou. Was die man van een kleine boer een middenstandsboer geworden. Dat is die ontwikkeling. En dan kan je inderdaad gaan richting agrarische schuur. Maar zijn agrarische schuur voor de man die zie. Baboenhol plata. Helemaal. Tibiti plata. Actie bouwt als man eigenaar voor Tibiti no nodig. Actie. Begrijp me toch? Ze hebben Wageningen gegeven aan een vriend. Sama Groep NV. Toch? Waar is die agrarische ontwikkeling die Bouters heeft gebracht? Een zak mest, blauwkorrel, kost nu meer dan 500 SRD. Realiseer je daarmee die agrarische schuur? Want batra graag zo'n napsa 50 golu no nodig. Ja, klopt. Die regering is dom voor Masra Bouterse. De 1 liter graag zo'n besteed 11,75. 1 liter glyfosaat besteed 11 golu. Dat waren de prijzen. Ja. Een zak NPK 3x15 van 50 kilo kost niet eens 100 SRD. Ziet u, die agrarische schuur van meneer Bouterse is een lege schuur geworden. Akondre legi. En dit is Bouterse. En dit is elke keer weer Bouterse, wanneer hij aan de macht komt. Vanaf 1980 zien wij dat deze man systematisch het land kapot heeft gemaakt. Alle sectoren van het land kapot heeft gemaakt. En daarom moeten we vandaag als bedelaar op de bank gaan zitten in de wereld. Klopt. Terwijl we goud produceren, terwijl we olie produceren, terwijl we bauxiet produceren, moeten we als bedelaar rondhangen in de wereld van geef me geld om aardappelen uit te kopen, maar mijn volk heeft honger, Franklin. Klopt helemaal. Even ook toe in para missie asanati. Er waren een aantal mensen die begin pluimvee.
De man bij een kippenkwekerij, de man bij voldoende eigen consumptie. De man bij zorgen voor gemeenschap drapen in para, maar ook toe in Sranang, de Fouru Bego. Maar ook toe die hokken die staan momenteel leeg. Allemaal zijn verdwijnen. Dus ook toe drapen a potentie de dat uitjades aan dat komt bakken. Er is werkgelegenheid dat gecreëerd gaat worden, eigen ondernemerschap en we voediseren we egisma naar gezonde kip. In plaats van import zou we doen de chawan lobo toekon en pot in pakket egisma en mixma saden deze fasie. Even lukken a luchthaven, a enige luchthaven zou Abidjan in Suriname. Wat hebben we ermee gedaan? Van uitjaring tot ontwikkeling. Tot de dag van heden, de mannen zorgen dat jong, een hotel dichtbij een luchthaven bezet op. Pedens massa sakak moeten verplenen, de man doen 8 euro, 9 euro in een vliegtuig, de man go relax, op korte afstand, de man kan vinden rust in een aangenaam hotel en van daaruit de man vertrekt. Dat zijn allemaal zaken die ik noem als te zijn potenties aan de INA-district. Zou kan chakong, cashew verbouw, para heeft dat. Als we kijken naar drinkwater, bij Amoro sweet drinkwater ik moet voor SWM. Nou, para uit moet drapen. Wat doen we ermee? Om een pressie in grond tapu uka exporteer batra watra. Zoetwater, het kost ons haast niets. Maar zou doen aan ontwikkeling. En dat na allemaal sa unulik VHP'ers is je. En zou realiseren, het gaat allemaal ten goede komen van het district, ten goede komen voor Akondre. En natuurlijk, iedereen gaat er profijt van hebben. Franklin, dus dat is de voornaamste reden waar we zijn begonnen. Dat volk voor para, de enthousiast, dat VHP en move dat. Helemaal. Volk voor para, a bribi in VHP, a bribi in een leider voor VHP, meneer Santoki, en a bribi in een visie, naar een kennis van VHP, Abi, dat daarmee in VHP kon aan de macht. VHP kan jaren ontwikkelen. Helemaal. Maar niet alleen de mensen van para. De VHP groeit landelijk mensen. Ja. Landelijk heeft men vertrouwen in de VHP. En de VHP gaat als grote winnaar uit de bus komen. En daarom mijn actie de Maf Saramaka ook toe. Jogi dat op nummer 3. En op power jogi. Mek jogi ka NC ook toe. Want lek van Franklin Taki. Na man zei taggi naar parlement. Man zei durf. En de man die geargumenteerd met documenten komt. De man die in staat is geweest voor jak 3 minister Gwe Bakamakandra. De man die de korte lont van Van der Staan in brand heeft gestoken. Toch? U ondersteunt Auroko. Wanneer u wil hebben dat er ontwikkeling komt in het land, maar voornamelijk wanneer u wil hebben dat er ontwikkeling komt in Saramaka, en die dingen zijn er, Junaf Saramaka, you Sabasani, alle resort van district, uja ontwikkeling komt, udusan gisma, pesma de breedtes makan Auroko. En al die dingen gaan we opnieuw doen voor u. Dingen die achter zijn gebleven. Dingen die niet aangepakt zijn geworden. Toch? We maken den sangiu. Mek Saramaka, maar ook Suriname. Kan abon more betere day. Kan abon more betere toekomst. Want VHP na een partij van toekomst. VHP na een partij, nogmaals, naar een visie. Beheer Sranang en Luku. Maar niet alleen Suriname kijkt naar de VHP. Ook buiten de grenzen. Ja. Kijkt men naar de VHP. Kijkt men naar de verrichtingen van de VHP. Kijkt men naar de leider van de VHP, meneer Santoki. De man met kennis en wijsheid. De man met draagvlak. Maar ook de man met internationale contacten. Dat met deze man willen we in zee gaan als buitenland. En niet met iemand die een internationale arrestatiebevel heeft. En terwijl de man moet komen naar het parlement om de discussie te voeren over de uitzonderingstoestand, ligt die man lekker te chillen naast een zwembad in Saramaka. Zo iemand willen niet hebben als president. Trouwens, bovendien, je ziet volk. Dat een mannetje ontwikkeling komt. Na sakama sakaunu. En de koers is vandaag 1 op 14 voor de Amerikaanse dollar. En bijna 1 op 14 ook voor de euro. Dat is niet wat we willen hebben. We willen ontwikkeling hebben. We willen een toekomst hebben voor ons en onze kinderen. We willen rustig en relaxed kunnen leven in dit land. We willen uitkomen met datgene wat we verdienen. En we willen vertrouwen en hoop blijven hebben, Franklin, in Suriname. En daarvoor is het nodig, nogmaals, om die vertrouwen en die hoop te hebben in de VHP. Maar ik was Andra P. Ik heb 3 minister moeten versturen. Om een minister de man kijken in de afgelopen tijd. Dus ga je zeggen, is dat wel ontwikkeling? Is dat wel goede leiderschap? If you don't like Captain Drape, Juna,
een leider, een coach voor het team. Dan moet je wel de juiste mannen kiezen toch, om op de juiste plaats te zetten. Maar Ino kan kinky om een minister? Sa 63? 70, 80 de man kinky ba. Toch? Maar het volk van Suriname, daar doen wij een beroep op. Om die coach te vervangen op 25 mei 2020. Deze coach heeft in de afgelopen 10 jaren geen enkele wedstrijd voor u gewonnen. Maar laatste wedstrijd. En als no laatste wedstrijd geef jullie volk naar 1-0. Maar als laatste wedstrijd geef jullie volk naar so many 0. Dus het is goed dat wij afrekenen met deze gasten. Ja. En dat we gaan kijken naar de toekomst van ons land. Dat we gaan kijken naar ontwikkeling. Dat we gaan kijken naar de productie. Dat we gaan kijken naar de verdiencapaciteit van het land. Dat we gaan kijken naar veiligheid in Suriname. Dat we gaan kijken naar gezondheidszorg in Suriname. Ja. Dat we gaan kijken hoe wij het imago van dit land op de wereldkaart wederom kunnen schrijven en schoonvegen. Al die vlekjes, sabouta putga kondre. Dames en heren, nogmaals, 25 mei 2020, stem massaal op VHP. En nog vergeet jogging, Saramaka. Dank u. Maar voor sluiten af, jogging? Je kan afsluiten. Voor sluiten af, no. Voor sluiten af, want ik hem kort in, omdat het een stil drape. Want historisch feit de man bekarasan, de man teka dam abra. Toch? Maar het is te stil gegaan. Luister. En er is geen bakadat noas, maar het was aan de abra. We hebben een lange discussie gehad in het parlement over de beëindiging en of wijziging van de beroepsgebonden overeenkomst. De president is na herhaaldelijke roepen niet gekomen in het parlement. En nadat de wet was aangenomen, heeft de president partijen uitgenodigd voor een gesprek. Dat is belediging. De president moet daar komen om verantwoording af te leggen. Zo is het. En wij vinden nog steeds dat met de wijze van wijziging inhoudelijk het landsbelang ondergeschikt gemaakt is aan het buitenlands belang. En zie daar direct de lening die Hoefdaad heeft gesloten, de tweede lening bij Oppenheimer van 250 miljoen om de dam in te kopen. Wanneer die beroepsgebonden overeenkomst niet meer wordt nageleefd door de partij aan de andere zijde, zoals daarin is opgenomen, toch? Dan moet je dat ding beëindigen, punt. En die dam is van jou en in tekadang. En in een paar no sensie hoe je kan venadang. Maar vermoedelijk komt je money waka ook toe, want we maken money. Okay. Maar het is niet in het belang van Suriname geweest, de wijze waarop de beëindiging en of wijziging heeft plaatsgevonden. Nu zit de samenleving, het volk van Suriname, met de gebakken peren. Niemand weet wat de status van die dam is in kwaliteit, hoe lang je mee kan gaan. Niemand weet wat je volgend jaar daarin moet gaan investeren om gegarandeerd stroom te krijgen voor een aantal jaren. Niemand weet hoe de lening van Oppenheimer, de 250 miljoen die geleend is, terugbetaald zal worden. Waarmee, toch, alleen hoop ik niet dat Hoefdraad gaat aan de kasreserve van het volk dat daar ligt. Met de wet uitzonderingstoestand heeft de regering voor zich die mogelijkheid gecreëerd, maar tegen volko arkibong. De regering heeft voor zichzelf de mogelijkheid gecreëerd om te komen aan uw spaargelden. Im watch out. Het 40-42 DD koop pour de mandisi, zijn volksvijanden. Dank u. Oké, lobby brada nangasa. A timekeeper voor nou maar jono aan wenk batak we zijn door een tijd heen. Lek van Masra Jogi taki. No las bribi. VHP heeft bewezen met de aantal zaken die we genoemd hebben, dus dat ze in staat zijn voor chara ontwikkeling kon bakken. Nanga a jong leiderschap zou abi in een partij. Masra Santoki na top voor a boto, a captain voor a boto. Ama nanga so many internationale contacten. De in staat voor chara kondre die si contact real bakka. Nuno de u ontspoor helemaal, toch? En 25 mei, je hebt gelegenheid drapen. Lek van Masra Jogi taki. Stem gamang. Amande plaats nummer 3 in Saramaka. Mi ababribi tak nanga voorkeurstemmen. Zeker amandi zou kon inzichtbaar. Dus daar geen twijfel over. Maar ook to gimi district para. Drape u abi 3 jong leider.
ook te drapen je ziet dat VHP een verandering komt. We hebben lijsttrekker Alejandro Carwafudi, we hebben de heer Magnak daar zo, en we hebben mevrouw Soesman. Zo je ziet dat een manning Rwandina we kiezen, maar ook de dames, de diversiteit de helemaal. Dus met Para, met Saramaka en de overige districten, 25 mei we hebben gelegenheid. En we gaan astray aan. En ik ben ervan overtuigd dat Para op begin voor one zetel drap ik bouwen. Ik ga a tweede wang. En ik ben ervan overtuigd dat bakken 25 mei dat we verkiezingswinst zullen hebben. En het gaat ten goede komen van mij, van meneer Joggi, maar van jullie als volk. En dem ting funu sa ekong samus go studeer morafara. Bouw a zekerheid dat in. En dat kan je alleen maar met VHP aan de macht. Brada nangasa met Aigo Grantangi van moment disi. En te attenderen tak baka zullen we weer in uw huiskamer zijn. Ik wens jullie verder een fijne paasdag en we zien elkaar. Ender? Bedankt.